In Brummen vind je Nico Aaldering. Hij heeft een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. We zitten in de Chevrolet Woody Wagon. Eigenlijk het topstuk van Chevrolet in die tijd. Dat beweerden ze zelf. Chevrolet Cabriolet waarschijnlijk het topstuk, maar dit was wel de auto toen hij uiteindelijk uitgebracht werd. Toen regende het orders. Iedereen was een ding. Dat is natuurlijk heel bijzonder. Niemand had het in eerste instantie, dus dat heb je soms wel eens met een nieuw model, dan moet iedereen hem hebben. Iedereen, ja. Mensen kijken naar de buren en die zeggen, die buurman heeft zo'n mooie auto, schat. Die moeten we ook hebben. Nou, zo'n ding dus. Een Woody. Hij kost in die tijd bijna $900. Dan zeg je, $900 is niet veel geld. Wacht even. Het uurloon in Amerika was $50 cent. Kun je nagaan, hij was schrikbarend duur. En waarom? Hout is goedkoper als metaal. Hout is makkelijker te verwerken als metaal. Maar het is pure uitstraling. Het gaat puur om de uitstraling. Je moet zich voorstellen, in 1939, als je wat centjes had, dan kocht je een mooie Cadillac of een mooie Lincoln of zo. Maar als je heel veel centjes had, dan kocht je een weekendauto. En wat is nou een weekend? Dit is een weekendauto. Toen de eerste Woody's gebouwd werden, toen was er enorm veel vraag. Want iedereen wou een Woody. Een Woody met dit hout. Ja, dat is heel bijzonder. Het had natuurlijk enorm veel voordelen. Het is heel licht, het hout is goedkoop. Het had ook nadelen. Kijk, als je in Californië woont, dan gaat het allemaal wel. Maar als je in natte staat woont, dan was zo'n ding na een jaar of 5 natuurlijk helemaal verrot. Want je moet je voorstellen, kijk, dit is allemaal hout. Het is niet zo dat het met hout bekleed is. Kijk, het is helemaal hout. Het is gewoon hout. Het weegt ook helemaal niks. Ik denk dat het nog geen 2 kilo weegt. Dus je kunt je voorstellen, als dat slecht was, wat er dan aan de hand was met zo'n auto. Dus er zijn er heel weinig overgebleven. En wie kan er nog zo'n deur timmeren? Ja, een goede timmerman, die kan dat wel, ja. Maar wie begon daar aan? Niemand. Hij werd in 4 kleuren geleverd. Bruin, bruin, bruin en bruin. Dus je had in ieder geval geen discussie met je verkering. Want die zei, ja, maar ik vind een rode ook mooi. En ik vind een groene ook mooi. Ja, maar schat, hij is alleen in het bruin. Maar je komt wel een heel nest kinderen kon je erin kwijt. Een stuk of 6, 7, 8 of zo. Kijk, hier kon je je surfbank in schuiven zo. Ik vond het wel eigenwijs van meneer Chevrolet om te zeggen, we leveren hem alleen in het bruin. En ik ga je vertellen, er is ook nog metaliek lak. En dan zou je zeggen, metaliek lak? Ja, de Amerikanen hadden ver voor de oorlog al metaliek lak. Wij Europeanen hadden er nog nooit van gehoord. De Amerikanen hadden metaliek lak. Het is natuurlijk heel mooi afgewerkt. Enorm mooi. Nou is deze auto voor meer dan $100.000 gerestaureerd. En die hebben ze echt de puntjes op de i gezet. Is bij het beste Chevrolet restaurateur in Amerika is hij gerestaureerd. Kijk, dit zijn de ruitenwissers. Traploos instelbaar, jawel. En dit is volgens mij de voorloper van de airconditioning. Leuk hè, zo'n ding. Kijk nou toch eens, zo'n propelletje. Ik weet even niet hoe je hem aanzet. Daar was ik nog niet achter gekomen. Overigens, er ligt een mooie 6-cilinder motor in. 80 pk. Je ziet zoveel allemaal, maar voldoende voor een weekendauto. Je ziet ze altijd in die films, in die Amerikaanse films. Daar zie ik ze altijd voorbij komen en denk ik, wauw, wat zijn die dingen mooi. En in het echt zie je ze nooit meer, in Amerika ook niet. Ik zie ze in Amerika ook nooit aangeboden. Dus de dingen zijn natuurlijk allemaal weggerot. Ja, dat hemeltje, dit vind ik het mooist. Kijk nog eens, het is net of je een boot op de kop ziet. Het is zo mooi gemaakt. Alles klopt, hè? Elk naadje, kijk nou toch eens. Blind getipperd, zoals het hoort. Vernieuwd dak erop. Ja, zo mooi gemaakt. Keurig afgebliest, kijk eens. Hoe mooi. Een echte Amerikaanse toeter. Het is wel een auto die een glimlach tevoorschijn tovert. Niemand vindt hem ordinair, niemand vindt hem patserig. Iedereen zegt nu, mooie auto meneer, prachtige auto. Dus iedereen vindt het toch wel, hij is heel aaibaar.
En dat komt ook omdat hij heel sympathiek is. Moet niet te veel toeteren, maar hij is wat minder sympathiek vind ik voor die mensen. Nou, gaan ze direct gaan ze met stenen gooien als ik te veel toeter.